Hoi, ik ben Simone van Welsimpel en vandaag gaan wij hier de noot 8 testen, die hier op tafel ligt. Dat gaan we doen door middel van een super vet tekenspel. Ja. Yes. Sven zegt, roep alles op. Een gitaar, viool. Ja. Nice. Ja. Hij was heel lelijk getekend, maar dat is lastig, denk ik. Ik zou hem willen vinden. Want het is echt een appel. Het is geen appel. Een gezicht. Niet helemaal correct. Lang haar. Zit op de helft van de tijd. Blijf raden, doorraden. Lang haar, stoel. Wat? Waar wijst het pijltje naar? Waar wijst het pijltje naar? Naar links. Ja, waar? Naar wie? Bijna op de tijd. Waar? Naar wie? Naar wie wijst die? Naar iemand anders. Ja, nou. No. Jammer. Wat was het? Met jij nog groot. Oh. Oh, ik? Een doos. Geen doos. Het is een raam. Gordijnen. Ja. Ja. Oh. Goed zo. Geen idee hebben we op dit zou moeten tekenen. Het begint al goed. Schaap. Dit wou je heel graag vroeger. Nee, je zit wel in dat vind ik gemeen. Dit is vals spelen. Ja, dit is wel een klein. Dan heb ik een dwerghamster. Nee, nou ja, eigenlijk iets anders. Een cavia. Ja! Yeah! Oh. Ja. Yes. Ja, dat was wel mijn eerste guess. Ja, ik vind wel een half punt voor die. Ik dacht toen ik dat zag, dat zo'n klein ding. Muizen kan het niet zijn, want die hebben we al gehad. Dus dan moet het wel een cavia zijn. Een doos, een taart, een vierkant. Nee, het gaat nog niet om dit. Het gaat nog niet om dit. En dan heb je hier zo'n dingetje. Stekker. Het gaat om die. Nee, die zit wel in de buurt. Het is wel iets met contact. Het is wel iets met een kabel, maar helft wat? USB-stick? Nee. Denk makkelijker. Wat is dit? Dit is een beeldscherm, computer. Ja, maar wat is dit dan? Een kabel, stroomkabel. Nee, hoe heet zo'n ding? Het is ook. Ah, ja, nee. Een stekker. Nee. Het was een muis. Computermuis. Oh. Jezus. En dan vraag je wat je aan mij hebt. Jongen. Volgens mij is deze pas wel. Een vork. Ja. Yeah. Dat was niet. Aardbevingen, mensen. Frankrijk. Nee. Ja. Oh. Yes. Hoppakee. Okay. Winnaars, hier. Yes. Oh. Super nice. Ja, gefeliciteerd. Dankjewel. Gefeliciteerd. Goed gespeeld wel, hè.